voor het programma Goed Grijs bij Teun de Vries terechtgekomen. Teun de Vries, schrijver van beroep, maar ook eigenlijk uit hobby. En hij is degene die ook destijds een prijs van de Nederlandse staat heeft gekregen. Dat was, ja, de min of meer befaamde PC Hoofdprijs, staatsprijs voor letterkunde, 1963. Ja. Het had trouwens wel erg lang geduurd voordat u hem kreeg. Nou, in zekere zin, maar eigenlijk ook weer, ja, dan moet ik even terug naar 1956. Toen hebben ze met z'n allen geprobeerd om mij eruit te gooien, laat ik zeggen, uit het verband van de hele Nederlandse literatuur. Ik moest eventjes eruit in de Koude Oorlogstijd. En dus een jaar of 8 later kreeg ik de staatsprijs. Want toen waren er toch een aantal mensen die hadden gezegd, ja, maar dat gaat niet. Die man die kan je niet zo opzij schuiven. Dus ja. De directe aanleiding voor die 1956 was eigenlijk de opstand in Hongarije. Ja, de opstand in Hongarije, dat was een crisismoment. Ja, en er werd een crisismoment gemaakt, ook hier in Nederland. De hysterie werd aardig opgezweept. En ja, ik denk dat er toch toen een aantal mensen waren die niet zo erg blij waren met mijn, laat ik dan maar zeggen, positie in de Nederlandse literatuur. Ik was nog betrekkelijk jong en ik had een zekere, ja, na de oorlog zeker, had ik een bepaalde gezagspositie, zal ik maar zeggen. En dat stond toch heel veel mensen niet aan. En in die Koude Oorlog, dat was een goede gelegenheid om mij even opzij te zetten. Juist, maar waarvoor ik eigenlijk bij u gekomen ben, ja, is dat er volgende week zondag, op 27 november, ja, vindt de Annie Schaftherdenking plaats in Haarlem. En u heeft het boek geschreven, ik wil zeggen het meest beroemde boek, ook wat betreft de jonge mensen, Het meisje met het rode haar, dat zelfs gefilmd is. Ja, het is misschien wel mijn allerberoemdste boek, want daar is de grootste oplage van. Dat boek heeft inderdaad, ik weet niet hoeveel drukken, maar heeft heel grote oplagen. En zelfs nog tot voor heel kort heeft een of andere boekenclub, die heeft een paar duizend exemplaren weer in de wereld gestuurd. Dus het is inderdaad een boek met een grote werkingssfeer, zal ik het maar noemen. Het is trouwens ook het voorbeeld van, laten we zeggen, van het verzet. Want destijds werd Hannie Schaft onder grote belangstelling herbegraven op de erebegraafplaats in Bloemendaal. Ja, maar in het jaar 1953 was het precies het omgekeerde. Toen gingen een groot aantal jonge mensen, van linkse oriëntatie zal ik het maar noemen, die gingen naar het Erekerkhof in Overveen, erebegraafplaats, en vonden die gesloten. Weer een stukje Koude Oorlog. En die zijn toen teruggegaan naar Haarlem en hebben hun bloemstukken op de Grote Markt neergelegd. En toen is er later zijn er een paar bij mij gekomen en hebben gezegd, kan jij nou niet, half uur, ik weet niet wat ze zei, kan jij nou niet een boek schrijven over Hannie Schaft, zodat wij en iedereen daarbuiten weten wie dat is geweest. Nou. En dat heeft u gedaan met groot succes. Dat heb ik toen gedaan. Ik heb er eerst over nagedacht. Zal ik er een biografie van maken? Dus helemaal, ja, een verantwoorde, laat ik dan maar zeggen, wetenschappelijke, maar historisch verantwoorde biografie. Ze werd dan en dan geboren. Ze deed haar studie dan en dan enzovoort. En ze was in het verzet. Ze kwam om in het verzet. En, maar later dacht ik, nee, ik ga een roman ervan maken. Want dat lag eigenlijk meer in de aard van mijn persoon. Om de dingen te, ja, laat ik het maar noemen, romantiseren. Dingen die gebeurd waren, met gesprekken enzovoort. En toen nog in tweede instantie dacht ik,
ik laat haar het levensverhaal zelf vertellen. Dat was de eerste keer dat ik een roman schreef waarbij een vrouw de hoofdpersoon is en ook haar eigen levensgeschiedenis vertelt. Vooral dat laatste, dat was dan helemaal. Dus ik heb helemaal vanuit Annie Schaft, heb ik die helemaal proberen te personificeren. Ik heb geprobeerd om hem als het ware in de huid van Annie Schaft te kruipen en zo de wereld, het verzet, de oorlog, de bezetting, de strijd tegen de nazi's enzovoort, om die vorm te geven. Dit boek, Het meisje met het rode haar, is wat dat betreft een monument geworden. En in een van de eerste uitgaven die ik hier toevallig bij me heb, staat een opmerkelijke opmerking. Die wil ik even voorlezen. Ja. Dus namelijk, er bestaat in Nederland in steen of metaal nog steeds geen monument voor onze grootste antifascistische partisane Annie Schaft, 1921-1945. Dit boek wil een voorlopig monument zijn voor haar en haar makkers, in afwachting van een beter, duurzamer, welke gestalte dat ook mogen krijgen. En dat is gebeurd. Dat is gebeurd. Truus Menger heeft een beeld van haar gemaakt en dat staat in Haarlem. Ja. Ik zie hier de foto liggen. Ja. En die geeft het dus aan. Ja, ja. Een mooi monument. Ik vind het een heel goed geslaagd monument. Ja. En Truus Menger was natuurlijk wel geroepen om het te doen. Want dat was een van de naasten. Daar heeft met Truus Menger en de zusje Freddy heeft Truus Menger in het verzet geopereerd. Hè? In het gewapend verzet samen. Samen met Jan Bodekamp uit de Zaanstreek. Ja, samen met Jan Bodekamp en Witte Ko. En natuurlijk op de achtergrond Witte Freek. En nog een andere mensen van de Raad van Verzet. En ja. Ja, het monument, dat is er dus gekomen. En wat zou u nou weer tegen de kijkers van Kleurnet, van grijs, goed grijs, willen zeggen? Waarom het noodzakelijk is om toch weer naar Haarlem toe te trekken en Annie Schaft te herdenken? Ja, ik denk dat het een heel belangrijk moment is geweest in de geschiedenis van ons vaderland, van Nederland. Dat mensen, toen ze bezet werden door een buitenlandse geweldsmacht, een macht van wreedheid en van echt van terreur, dat er toen mensen zijn geweest die in opstand zijn gekomen en die inderdaad in die gewapende opstand tegen de bezetter ook een voorbeeld hebben gegeven van trouw, van solidariteit, van oprechtheid, van echte en van menselijkheid niet te vergeten. Mag ik u bedanken voor dit interview, want dat heeft een belangrijke ondersteuning en we gaan het dinsdag de volgende week gaan we het uitzenden. Nou, het was mijn genoegen. Bedankt.